Directeur Paul van Gessel van Friesland Marketing docht zijn uitspraken over de bezetting van de recreatiewenten op Omroep Friesland Radio. Afgelopen week en komende week zijn de bungalowparken vol. Bungalows doen het goed, hotels redelijk, maar de rest niet meer. Nee. Nou, deze parken doen het goed en daar zit de horeca ook vol vandaag. En dat zit bij ondernemer Ed Landman van Bungalowpark Sondel in het verkeerde kielsgat. Want hij had nog plak genoeg voor toeristen. We zitten bij lange na niet vol. Van de 20 bungalows die hier in de verhuur zijn, zijn er echt met recreatiegasten 2 bezet. Dus dat is niet wat Friesland Marketing bedoelt. Ek orenparken in Bijgelijks Appelskee en Gaastelon zitten deze jestvakantie lang net vol. Nevens een schatting van de Recron is de bezettingsgraad van de vakantieparken op het Stuit 60 of 70%. De uitlittings van Friesland Marketing doggen de ondernemers geen goed. Dat vind ik heel ongelukkig, omdat de jestvakantie in het noorden van het land, dan zie je toch vaak dat mensen nog kunnen komen deze weken. En als ze het bericht krijgen, opvangen dat het vol is in Friesland, dat is het verkeerde signaal, want het is helemaal net vol. Dus eigenlijk zet je dan de door dicht, terwijl je wie het even mat. Het stekt gewoon ondernemers en de Recron al langer hoe het Friesland Marketing te werk gaat. Het slag het maar net om nieuwe toeristen naar je provincie te loeken. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je goed nadenkt hoe je de beeldvorming van Friesland deel wil zetten. En dat je zwager dat er leuke dingen te dwan binnen. Dus denk aan leuke evenementen die je elke keer weer om laten komen. Dat zo'n hele goede items wezen om mensen te loeken die bijvoorbeeld nog nooit in Friesland binnen Westen, die misschien een bepaald eentonig beeld van Friesland hebben. Er was groei beloofd, 15% in 10 jaar. Nou, we draaien alleen maar slechter. Friesland Marketing kan Joert net voor de camera reageren, maar vindt dat de woorden uit zijn verband lutsen binnen.